de kist begrijpen dat de hand net op, maar dan ga je zeggen van nou jongens, de helft van het vee maar voor. Of alles. Hè? En kom maar mijn poeder met yield. Nee, zegt die boeren daar net in. Hun bedrijf is hun levenswerk. Het gaat allegear om deze kaart. De ene agrariër neemt het een kleurplaat. De oren begrijpt er heel nog niet van. De stikstofkaart van minister Van der Wal slaagt in als een bom bij de boeren. Reense Roorda is biologisch melkveehouder in Veenkleester en werkt het hele dagen met de natuur. En dan kreeg je op vrijdag media even een brief online en daarin staat van ja, sorry meneer, in wat voor gebied is het? We zetten skeren erin. Ja, dat is net de oplossing. En we hebben de laatste jaren al zoveel gereduceerd in zaken in Utsteert. Maar dat was net zin, er is maar één verhaal en dat is de boeren, de dader en die moet oproemen. Er is een heel strak kader gesteld en uiteindelijk wordt de uitvoering daarvan bij de provincie de schutting smeten. En die moet daar dan maar rijden en dat uitvoeren. En hoe dat dan precies uitwerken wordt en wat de gevolgen voor de individuele boeren binnen, daar kunnen we nog net zo vol van zeggen. Maar dat er grote zorgen hoe leven dat maar duidelijk wijzen. Naast frustratie, lilkes en onbegrip. Vanuit de lokale en provinciale politiek binnen ook een heel soort vraagtekens. Die onduidelijkheid, daar willen de lokale partijen wat ontdwaan. Er is nevens FNP-raadslid Jitse Andringa nog een heel soort duidelijkheid te verschaffen. Nou, grotendeels is het een groot vraagteken. Want inderdaad, relatief zien op de kaart dan valt 12% nog mee. Maar ja, dat is 12% ten opzichte van 2018. Dus ja, wat is er in de omgeving gebeurd? Wat is er bijgekomen sinds 2018? Wat is er aangegaan? We weten eigenlijk helemaal niks. En juist die onduidelijkheid, dat is iets waar we heel graag wat ontdwaan willen. Daarom binnen er intussen schriftelijke vragen stelt aan de wethouder. Boeren rondom de Lauwersmaar zitten mij een soort vragen. Dat gebied wie niet stikstofgevoelig, maar op een kaart wordt er nou wel een raan omheen lijn waar het stikstof reduceren worden moet. En dat is nevens Van der Veen voortdurend het kroemen aan dit systeem. Als we heel goed best doen, dat we de grens alleen maar scherper stelt en dan moeten we nog meer best doen en dan moet er nog meer gebeuren. Dus het is een cirkel waar je uiteindelijk dan inkomen die het eigenlijk net stopt en voor onder andere de agrarische sector funest is. Het is zo makkelijk dat ze die 162 gebieden inkleurd hebben als natuurgebieden. Zo makkelijk zullen ze het Veenkleesterbos misschien intekenen kunnen als natuurgebied. Ja, en dan zit daar een kilometer vanaf. Ja, en dan hing het. Op Biegeliek Schiemuseeg moet er nevens de kaart 94% stikstof reduceren worden. Daarmee liek je ook initiatieven vanuit de Mierskip, zoals het verkeerpje van eigen zies op het eiland en tegelijk de veestapel inkrimpen, er net meer te dwaan. Wiels dat nevens Andringa wel een oplossing wijzen kan. Zulke soort initiatieven, ja, daar zeggen wij toekomst in. Maar ja, dan moeten we iets anders van wat er nou gebeurt. Want wat er nou leidt om die kaart en dat in hier tijd er toch in de jast worden, maar dat lukt nooit.